Het heeft maar weinig gescheeld of Zeeuws-Vlaanderen was nu onderdeel van België geweest. Het is mede te danken aan de grote Nederlandse legeraanvoerder Jozef Ledel en zijn beslissende slag bij de Kapitale Dam in 1831 dat dit gebied voor Zeeland en Nederland behouden bleef. Ja, hier ligt hij. Kolonel J. Ledel, ridder der beiden militaire orden. Pas vanaf 19 september 1814 is er sprake van Zeeuws-Vlaanderen. Voor die tijd sprak men van Staats-Vlaanderen. En onder Napoleon was dit gebied onderdeel van Frankrijk. Een jaar later werden bij het Congres van Wenen de noordelijke en zuidelijke Nederlanden, dus het huidige Nederland en België, sinds de 16e eeuw weer samengevoegd. Maar een groot deel van de inwoners van het zuiden zag dat helemaal niet zitten en kwam in opstand. Op 4 oktober 1830 riep een voorlopig bewind de onafhankelijkheid van België uit. En de opstandige Belgen beschouwden Zeeuws-Vlaanderen als hun grondgebied. De Belgische opstandelingen vielen Zeeuws-Vlaanderen dan ook binnen. Onder andere Sluis, IJsendijke, Aardenburg en Hulst werden bezet. Toch bleef de meerderheid van de Zeeuws-Vlaamse bevolking Nederlandsgezind. Nederlandse troepen werden naar het gebied gestuurd om de Belgen te verdrijven. De Haagse luitenant-kolonel Jozef Ledel voerde deze troepen aan en wist de Belgen vrijwel direct bij Oostburg een halt toe te roepen. Ja, het verhaal gaat dat toen de Belgen hier kwamen, hier voor Oostburg, dat ze de stadswallen wilden bestormen. En ze dachten van nou, daar zitten niet veel Nederlanders, dus dat is een fluitje van de cent. Dat was in wezen ook zo. Maar ze hadden een list verzonnen, gaat het verhaal. Ze bemanden namelijk de stadswallen met boterpotten. En ze deden alsof dat geschut was. Dus toen die Belgen hier kwamen, toen schrokken ze zich een hoedje. En dat heeft ze ook afgeschrikt. Een prachtig verhaal, maar compleet verzonnen. In werkelijkheid verliep de strijd veel gewelddadiger. Maar Ledel wist Oostburg wel te behouden. En is daarom nog steeds een beroemdheid in deze stad. En enkele maanden later wist hij de Belgen de beslissende slag toe te brengen. In de slag bij de Kapitale Dam, vlakbij Biervliet. Dit is de Kapitale Dam, een strategisch heel belangrijk punt, dat van hieruit een groot gedeelte van Vlaanderen onder water gezet kon worden. Het is eind 1830 veroverd door Belgische troepen en een paar maanden later, januari 1831, heroverd door Nederlandse troepen onder leiding van Ledel. En Ledel werd daardoor een grote held voor de Zeeuwen. En Nederland had in deze tijd behoefte aan dit soort helden. Mannen die zich wilden opofferen voor volk en vaderland. Zo kende iedere Nederlander de heldendaad van Van Speyk, die zich in Antwerpen met zijn schip de lucht in liet vliegen. Om te voorkomen dat de Belgen de kruitvoorraad in bezit zouden nemen. Zeeland kende zijn eigen helden. Naast Ledel had je bijvoorbeeld ook Jacob Hobijn, ook een Hagenaar. Deze matroos wist in 1831, helemaal alleen zwemmend in vijandelijk water bij Filipijnen en onder zwaar geweervuur, een Nederlandse vlag van een gestrande sloep te redden. Jacob Hobijn ligt hier op het oude kerkhof van Vlissingen begraven. Net als veel andere omgekomen zeelieden uit de strijd tegen de Belgen. Maar zijn graf is veruit het opvallendst. Nou, hier ligt hij dan, onze grote zeeheld. Een heel groot graf voor toch wel een eenvoudige man. Maar wel bijzonder als je dan zo'n groot eerbetoon krijgt. 50 jaar later of 60 jaar later overlijdt je en dan denken vrienden het toch goed aan te doen om zo'n monument voor je op te richten. Ook Jozef Ledel ligt in Zeeland begraven, in Oostburg. Ook zijn graf, zij het een stuk soberder, is nog steeds te bewonderen. Het is opgericht door zijn manschap, om het zo te zeggen, voormalige, dus de veteranen.
Het type graf past wel een beetje bij zijn karakter. Hè? Sober en strak, hè? Rechtlijnig. Was echt wel een houtdegen ook. Iemand die die winter onderhield. Echt een jongen van stavast, om het zo te zeggen. Hè? België werd in 1839 officieel onafhankelijk door buitenlandse bemoeienis. De staatsgrens werd definitief vastgesteld en Zeeuws-Vlaanderen bleef Nederlands. En dat hebben we mede te danken aan een van de helden van de strijd tegen de Belgen, Jozef Ledel, en zijn slag bij de Kapitale Dam.